goed voor het vertrouwen en dus ook goed voor de economie. Dat zijn de eerste Frieske reacties op het sociaal akkoord dat juster in Den Haag sletten was. In het sociaal akkoord is onder oren afgepraat dat het grote pakket om bezuinigingsmaatregels van 4 miljard euro voor Takomier uitsteld wordt. Ook binnen maatregels hoe de inkwatting van de WW en versoepeling van het ontslagrecht afzwakt of uitstelt. Bij de verbouwing van de Johanneskerk in Toppenhuizen is flink wat asbest voen. Het wie wel bekend dat er asbest onder de vlier lag, maar het is een stuk meer dan tocht, maar zo'n 50 meter. In en om de kerk zegt je 94 wordt op dit stuit grut onderhoud pleegd. De asbest zorgt voor een paar weken vertraging en extra kosten. In Snits wordt op dit stuit hutwerk aan de bouw van de eerste saneemde Steve Jobs Squallen van Noord-Nederland. Na de zomervakantie gaan de leerlingen van de Driemaster oer naar het nieuwe gebouw en nieuwe lesconcept. Daarbij speelt de iPad een centrale rol. Ouders van de Driemaster binnen jette deze weken bijpraten over de plannen. Er is een soort verzet. Ouders binnen lulk en vinden dat haar baan broekt worden voor een experiment. Vannieuw nog kans op een bui. Vannacht wat lichter aan bij een temperatuur van 4 of 6 graden. De wind neemt tata vrij krachtig of krachtig en komt uit het zuiden of zuidwesten. Morgen meest droog en geregeld zinnen. Het wordt 11 of 12 graden en de wind komt uit het zuidwesten en is krachtig en vrij krachtig.